Ja, Lana is eigenlijk alles voor mij. Ik ben ook met haar 24/7 samen. Het is 1 dag of 1 uurtje in de 6 weken als ze bij de trimmer is dat ik haar niet zie. Voor de rest zijn we altijd samen. Ja? Ja. Hotels, overal gaat ze mee heen. Als Lana ergens niet heen mag, kom ik ook niet. Nee, zo makkelijk is het wel. Ja, zo ver gaat het? Ja. En in het uurtje mis je haar ook echt? Nou ja, we hebben er allebei wel evenveel last van. Ja, Oh, ja? ja? Dat klopt. Dat is wel zo. Ja. Is dat, ze mag naar buiten? Ja, nu loopt ze gewoon weg. Ja. Oké. Lana. Nee. Nou, tot zover, tot zover de hond. Ja, nooit weer gezien. Chick. Lana, kom naar je eigen winkel. In de Livera. Nou, dit is haar Instagram. Nou, dan op de foto met bijvoorbeeld Bugs Bunny. Hier met haar strikje. Nou, zo een stukje behendigheid. En zo nou, laat ik alles zien wat zij zeg maar meemaakt. Dit was op haar verjaardag met haar verjaardagsmutsje. Ja joh. Maar ja, kijk, zo kan Lana ook zijn. Ik zei altijd, het is wel een hond, zo ga ik er ook gewoon behandelen. Maar ja, toen kwamen de eerste jasjes en schoentjes en Ja? dat is toch een beetje, ja, een beetje mislukt. Ik heb 3 hokjes voor haar. Dan heb je hier de woonkamer met stoel, haar eigen iPad en alles in het thema Friesland. En vindt ze het mooi? Dat denk ik wel. Ja. Ze is er wel blij mee. Als ik het hokje openzet, zeg maar, gaat ze er vaak wel in. Dit is tenminste, dat hoop ik. Lana? Kijk, dus wat dat betreft vindt ze het niet heel erg. We hebben hier een stukje slaapgedeelte met het eetgedeelte in het thema kunst. Met natuurlijk de kleding. Ja. Ik heb haar mooie regenjasje. Ja. En dan heb ik als laatste nog een stuk tuintje, zeg maar, waar ze de behoeftes kan doen. Hé, maar ik zie ook allemaal bordjes met handjes en hondjes. Ja, in haar huisje is ze gewoon heel beschermend naar haar huisje toe. En als mensen dan zomaar naar haar toe gaan, dan is ze niet zo heel vriendelijk. Nou ja, hetzelfde als ik haar vast heb, dan moeten mensen ook niet te dicht bij mij in de buurt komen, want dan hapt ze direct. Ja. Ze is heel beschermend naar mij toe. Ze is zelf 2,4 kilo, maar ze heeft zelf een beetje het idee dat ze echt enorm is. En dat ze mij echt moet beschermen. Dus, Ja. Hoe zijn de reacties in de winkel dan? Ja, heel enthousiast. Er zijn ook heel veel mensen die komen alleen maar voor Lana. Die gaan Lana even aaien en die gaan dan weer weg. En zie jou niet? Nee, ik ben niet zo belangrijk wat dat betreft. Nee, dat klopt. Nee, absoluut niet. Nee, alles draait hier om Lana. Nee, ik hoor ook heel vaak dat mensen niet het gevoel hebben dat dat hondje bij mij past qua postuur, zeg maar. Nee. Nou, als ik ergens loop te wandelen en ze luisteren niet en ik roep echt Lana, dan verwachten mensen echt dat er een enorme hond aankomt. En dan komt er zo'n hondje om de bocht huppelen. Ja. Ja, dat verwacht je niet. Nee. Nee, maar dat vind jij niet erg? Nee. Kijk, zelfs de capuchon-asmoot. Vind je dit leuk, schat? Het ziet er niet uit alsof ze het heel leuk vindt, maar het is wel handig. Weet je, met haar vacht ook. Als zij nat wordt, duurt het uren voordat ze droog is. Nou zeggen ze wel eens dat het baasje op het hondje lijkt of het hondje op het baasje. We hebben allebei wel een beetje hetzelfde eigenwijze karakter. Dat wel. Wat dat betreft. Ja. En of dat dan door mij komt of door haar, dat weet ik nog niet. Maar